Dan gaan we naar een bericht. Capaciteitsproblemen, gevangenis Bonaire. Dat staat in een brief van de staatssecretaris van Rechtsbescherming van Nederland. Die heeft daar eind vorige week een brief over gestuurd. Die is nu bij ons bekeken. En we kunnen daaruit stellen dat er grote problemen zijn rond de gevangenis op Bonaire. Dat heeft staatssecretaris Struiken gezegd. Er is te weinig capaciteit en dat heeft voor een groot deel te maken met de vele Venezolanen die vastzitten. In de gevangenis is ruimte voor 122 gedetineerden. Op dit moment zijn er 32 mensen met de Venezolaanse nationaliteit die vastzitten. En dat is een kwart van de totale capaciteit. Deze gedetineerden zijn veelal veroordeeld wegens overtreding van de opiumwet. Zij waren opvarenden in zogenaamde go-fast-boten waarmee drugs gesmokkeld worden. En die weliswaar een eindbestemming buiten Caribisch Nederland hebben. Maar ze zijn wel aangehouden in de wateren van Bonaire. Ze kunnen ook niet teruggestuurd worden en ze zitten vast. En daarmee komt de gevangenis vol te zitten, aldus de staatssecretaris. Er wordt nu gekeken naar mogelijke toekomstige maatregelen. Onder meer om de termijnen voor elektronisch toezicht te verruimen. Of voor voorwaardelijke invrijheidstelling van deze mensen op de eilanden, zodat ze niet in de gevangenis hun straf hoeven af te wachten. Ook worden gekeken voor het toepassen van een detentiefasering. En dat betekent dat er op een andere manier met de gevangenen wordt omgegaan. Er is nu een brief gestuurd over dit probleem. Die brief is gestuurd aan de voorzitter van de Tweede Kamer. Maar het zal nog wel even een discussie volgen die hier verder nog over zal gaan. Want het is een groot probleem van Bonaire.